Toei, die haar 10-jarig bestaan viert en dit jubileum wil vieren door zich maatschappelijk in te zetten voor de jeugd van Curaçao. Toei biedt daarvoor de introductie van een raad van kinderen aan. Tevens willen wij de initiatiefnemers van het concept van de Raad van Kinderen bedanken voor het in Curaçao gestelde vertrouwen. Dat zijn de Missing Chapter Foundation en UNICEF. Ashadanki, allen voor deze mooie geste. Curaçao heeft het Verdrag voor de Rechten van het Kind geratificeerd in 1998. In mei dit jaar zullen we ons voor de derde keer moeten verantwoorden bij het Internationale Comité voor de Rechten van het Kind over de implementatie van dit verdrag voor ons land. Artikel 12 van dit verdrag geeft aan dat aan de mening van het kind passend belang gehecht dient te worden en ook moet het kind de kans krijgen om gehoord te worden. Op Curaçao zal menig volwassenen aangeven dat zij zowel naar kinderen luisteren als rekening houden met de mening van het kind. Maar in alle eerlijkheid, mogelijk zullen niet alle kinderen op Curaçao kunnen beamen dat het ook echt zo gaat. De private sector en de publieke sector hebben aangegeven niet goed te weten hoe je dat moet doen. Kinderen mee laten praten over strategie bepalen van de organisatie of mee laten praten over beleid. De Raad van Kinderen die vandaag start is één van de mechanismen om dit voor elkaar te krijgen. Een ander mechanisme is om de jeugd actief te betrekken bij het mede bepalen van de toekomst van het land. De regering heeft hiertoe in december verleden jaar een nationaal platform jeugdontwikkeling opgericht dat momenteel een actieprogramma maakt. Dat actieprogramma voor jeugdontwikkeling wordt gemaakt samen met de ministeries, andere stakeholders en NGO's, maar vooral ook samen met de jeugd. In de komende maanden zullen hiertoe verschillende bijeenkomsten voor en door de jeugd worden georganiseerd. Op deze manier kunnen jongeren zelf meepraten over wat nodig is voor gezonde ontwikkeling voor alle jeugdigen op ons eiland. De Curaçaose regering neemt participatie van de jeugd serieus en ondersteunt daarom van harte het initiatief voor een Raad van Kinderen.